Panas is 1 Januari 2023. Wat voorspel je van deze president en vicepresident? In 2023? Jawel. Punt 1, er gaat een devaluatie komen. Er gaat een inflatie komen. Er gaan gelden losgemaakt worden van de IMF. Daarmee gaat deze president zijn campagne voeren. Hij gaat de benzine een tijdje op hetzelfde houden. En daarna gaat benzine ook omhoog. Er gaan gronden geroofd worden door deze regering. Ze gaan gronden stelen. En hoe gaan ze het stelen? Ze gaan alle huurgronden, waarbij je maandelijks moet betalen of jaarlijks, gaan ze zetten tot eigendom percelen. Dus dat je het gaat kunnen maken. Dus ze gaan het wettelijk ze gaan een wetgeving voor maken. En alle gronden die ze hebben gestolen, kan je op den duur tot een eigendom maken, waarbij je gelden gaat kunnen betalen. Dus hoe gaan deze mensen gronden stelen en roven? En je gaat zien. Je gaat zeggen, ja, hij doet het voor de arme mensen en al dat soort rommel. Maar ik ben veel verder dan dat. Op den duur ga je zien dat alle gronden die ze hebben gestolen, wettelijk ga je ze niet kunnen aanvechten, want ze hebben wettelijke beslissingen genomen. Ze hebben wettelijke stappen ondernomen. En zo ver zijn deze mensen. En daarom wil ik niet met oud-politiek werken. Kijk, we zijn nu in januari. Je moet niet vergeten wat ik hier vandaag zeg. Het gaat gebeuren. Ik heb deze mensen al lang door. Er gaan wetten genomen worden. Er gaan wetten gemaakt worden in voordelen van mensen in politiek. Maar vergeet niet, je gaat zien. Er gaan dingen gebeuren met de gronden. Hier in Suriname. Criminaliteit gaat nog erger worden. En de grootste inflatie gaat gebeuren in 2024. Dat is voorspelling, 100%.